Oké. He's too big. Ik toch al dood, hè? Ja. Ik kan hem niet tellen, hoor. Kakana. Mini kakana. Mini kakana. Kakadita. Mini robalo. Ja. Is het filmen of foto's uiteraard? Ja, ja, film. We kunnen er een foto maken. Dat is goed. Dat is waar. Ja, we moeten nog een andere vanaf de hoek, hè? Ja. Met een gewicht